Is jouw financiële toekomst rechtstreeks verzekerd? Kijk! Ik als Ronaldo Duplessis, een geaccrediteerde financiële adviseur bij Old Mutual Maatschappij. Ik is bij Old Mutual samen met Ronaldo. En ik is hier om uit te vinden wat behels een aftreeplan. So Ronaldo kan voor ons, voor mij en voor jullie wat die video kijken laat weten, hoe kom je aftreeplan specifiek bij Old Mutual moet ik. So luister voor Ronaldo, maak zeker helemaal contact samen om. Groet alsjeblieft. Dag mensen, mijn naam is Ronaldo Duplessis. Ik is een financial advisor. Ik is bij Old Mutual, personal finance. Dit is allemaal weer bij jaar twee dingen wat ons zit in het leven. Hè. Zo ons werkt elke dag bij jaar bij ons werk. Eén dag wil ons graag aftreden. En als ons aftreden, maar ons moeten niet met niks aftreden. Zij wil daarom iets aftreden. Hè. Zo, zij willen jouw geld moet net zo hard werken zoals jij werkt bij die werk. I'm from around the way. I'm leaving with something. Zo, als je op je screen kan kijken, hè. We gaan een voorbeeld maken van enige individu. Maar let's say maar, de average age is maar nou 30. Hè. Zoals je kan zien hier zo, hè. Die is die total tax back wat ze gaan krijgen over die tax. Die is die totale premies, wat die contributions wat ze gaan betalen tussen nou en 65. Is 1,7 miljoen. En jouw investment growth wat die gaan krijgen hier zo bij ons, gaan zo nabij 6 miljoen wees. Nee. So in totaal gaan die zo 7,7 miljoen rand dit in investment value. So dan krijg je nou 7,7 miljoen. Nou calculate ons. Wow. Jouw monthly income was 25.000, maar nu kan je aftreden met een 29.000 rand een maand. Kan op Mutual gebruiken als een one-stop shop. Financially. Baie dankie. Guys, daar jullie nog gehoord wat behels een aftreeplan. Ik zeg altijd voor mensen, ding wat je doet met je geld. Je alle jaren werkt, je werkt clubhard, je werkt elke naweek op naweek, en je komt uit Mutual, hulle kan veel helpen. Zodat als je aftreedt, dan heb je nog steeds geld wat je krijgt maandelijks. Ons is bij van ons mensen, mors geld. So, met mensen wat bij de staat bedrijf is, of wat in de staat werkt, maak zeker helemaal contact samen met die financial advisor. En zodat ik kan zeker maken, jullie allemaal is uitgezocht die dag wanneer je aftreedt. So, moet niet vergeten, maak contact.